Sorry man, die is een message voor 777. Voor wie? 777. Jullie kennen bro, 777. Als een boertje. Hij boer met schaap en geit. Ik weet niet wat doen die krapje in zijn hol. Skommelen elke dag. Of wat doen die poes. Hij zei hij is een dusser, maar hij is te glad hier dusser man. Hij is net een even of kakgat man. Je verstaan? Hij heeft een nat hol. Dus hij kan zeggen promo te nat hol. Nee promo, hij is verkeerd. Hij heeft een nat hol. 777 is een massa poes man. 777 ik het zei beef man. Yo, als je dat lekker beef is, ik het zei. Ja, Kerel Z, bad boy. Versus 777. Hij is nog echt glad te beten man zien we. Ja, hij zit te beten man. Van wanneer Kerel Z, bad boy. Versus 777. Nou, hij zit te beten man zien ze. Ze is 77, ze is een kak 7 man zien ze. Nou, ik is een bad boy nigga zien ze. Ik vat gat die ik dus voor jou.